Horst en de Maas 800. Een joh van ontmoeten en verbinden. En in het kader daarvan ben ik vandaag bij Bouwkamp Zeen Horst. Ik ga op zoek naar Dion Raaier, projectmanager van het Amfitheater. En die zit daar aan bouwen met de eerste jaar studenten. Kom maar mee. Ah, Dion. Ah. Hey, ik zie dat dit druk gewerkt wordt. Ja, je wordt zeker druk gewerkt. Ja, ja. Wat zit je maken allemaal precies? Ja, we zien voor Horst 800, Horst aan de Maas 800, zien we eigenlijk een amfitheater aan het maken. Een amfitheater? En waar gaan ze dat voor inzetten, jong? In het kader van Horst aan de Maas 800 werden door evenementen georganiseerd door de gemeente hier. En daarvoor maken we eigenlijk 6 tribunes met trap en nog een podiumdeel. Ja, en is dat moeilijk, want we zien met een hoop man aan de gang en ik ben de projectleider, die moest allemaal managen. Ja, ik moet zeggen, de voorbereiding was lastiger dan nooit werk. Het is natuurlijk wel kieken wisselen wel indeels en wie veel mensen er indeels. Maar in principe, als het lab en iedereen weet wat er moet doen, dus iedereen heeft gewoon zijn taak en die moet gewoon vervullen, zeg maar. Ja, mooi, want ik kan je begrijpen, het zijn allemaal eerste jaars die er aan het bouwen zien. Ja. En de tweede jaars die. Die zien dan echt maar de uitvoerders eigenlijk en de managers zeg maar, van het hele bouwding, hè? Klopt. Ja, klopt. De eerstejaars die helpen ons eigenlijk met de constructie, zeg maar. En wij als tweedejaars zorgen gewoon voor de planningen, de werkgroepen. En zorgen gewoon dat de eerstejaars aan de slag kunnen, zeg maar. Ja, dat is mooi, mooi. Hey, en wanneer moet het klaar zien? We hebben als deadline hebben we 22 februari. En want in maart wordt ten eerste evenement heeft georganiseerd, waardoor we daarvoor eigenlijk klaar moeten zien. En aangezien ik nou, we lopen op planning, dus 22 februari is de avond schoon. Dus, Ja, mooi. En dan kennen mensen het amfitheater gewoon gebroken in Horst en de Maas? Dan kennen ze het zien en gewoon gebroken, ja. Dus, Laat wel me moeien, moet ik zeggen. Ja, chic man. Ja. Hey, en Bouwcampus, mooie school, fijne school. Ja, kijk, ik moet zeggen, het is een hele fijne school. Ze zorgen er ook momenteel voor dat we zelf ons eigen gang kunnen gaan. De leraar heeft in principe vrij weinig, stem erin. Dus eigenlijk zien wij gewoon nou het aanspreekpunt. En wij zorgen er ook voor dat alles geregeld is. Dus qua materialen, qua schroeven en alles. Wij zorgen gewoon dat alles klaar ligt voor te kunnen gebruiken. Dion, dan heb ik nog één vraag in dicht. We zien inmiddels wat boete. Dan heb je daar een heel mooi amfitheater gebouwd, een mooie tribune. En dan, hoe krijg ik dat ding op de plek van locatie waar ik moet zien? Ik wil in Zwolgen een feest gooien. Hoe komt dat ding door? Ja, zoals je zus stonden over in een trailer. De heeft het transportbedrijf van Leendert heeft ervoor gezorgd dat wij dit ter beschikking hebben gekregen. Dit is eigenlijk een van de 2 trailers. Daar komt er nog een bij. Willen wij al onze tribunes en podiumdelen kunnen vervoeren later, zeg maar. Ja, dus dan komt de vrachtwagen met jullie theater erin en dan wordt die op locatie opgebouwd. Ja, hij blijft ook gewoon in staan. Dus je kunt gewoon weer gepakken of er een uur is. En dan kan dat weer vervoerd. Ja, mooi, duidelijk.